Fiske Link die er dan weer, die is nog weer voort. Ja. Maar goed. Maar Oké. ja, dat wil je van de momenten dat het op de bank stiert, hè, oude snij. Ja, Tenminste, absoluut. ik zie op de Ja, bank. want dat is Letterlijk. sportgeschiedenis, jongen. Dat weet we 30 jaar, Ja. weet je nog. Wie jij doe ik de eerste? Ja, maar die David Coulthard Nee, hè, het en is- Nicky Lauda, Ja. als die commentaar niks Ja, is, dan ben je toch prachtig. icoon uit die sport. Zeker. Nico Lauda zei van dit heb ik nooit zien en ik zal dit nooit weer zien. En dan ben er nog mensen Maar- die dan zeggen van ja, maar de Formule 1, het gaat om de auto en yield en bla bla bla. En iedereen, al die soerproemen, die weet al ja, dat dit ook voor de ontwikkeling van auto's is met wat belangrijk is. Want we zitten al in een auto, hè, Ja. met onze cruise control en onze ABS en de kreukvrije zone en weet ik het wat al. Ja, dat wordt al, ik ben al je technieken niet Zo, hieruit komen. Formule 1 is politiek. En daar wordt markttechnisch tocht. En dan is het volle interessanter om een coureur uit Italië, Spanje. Nee, maar Engeland, het interessante is dat je een coureur hebt van 18 die een megatalent is. Voor het eerst als Ja. Schumacher, volgen alle kennis. En als er dan uit België, Nederland, Japan, Taiwan of Zuid-Korea komt, dat maakt niks uit. Ja. Want Red Bull is een merk van winnaars. En Verstappen is een winnaar. En Ja. welk land er komt, Maar maakt niks Red uit. Bull- Hij is een winnaar. Maar maar Verstappen Red- komt denk ik uit Limburg en Red dit is Bull- Omroep Friesland, dus er Ja, littertjes ja, bij. ja, ja. Even Formule 1 naar is het,